Het aanvankelijke besluit om de finale niet op tv uit te zenden maakte heel wat emoties los. Carnavalsartiesten waren boos, zelfs de politiek bemoeide zich met de kwestie. Het kwam tot een gesprek en er kwam ook een simpele oplossing. De finale wordt een week verschoven, van 29 januari naar 5 februari. En dat kan dankzij de corona. Normaal is het zo dat het hele carnavalseizoen hartstikke vol zit met zittingen, bonte avonden, liedjesavonden. Dus dan is eigenlijk alles al gepland en dan zien die artiesten natuurlijk ook gans bezat. Dus dan kent ze niet en een datum zomaar gewoon verzetten. Omdat het al corona is en omdat alle evenementen zijn afgelast, kunnen we dat nou wel verzetten. En zo wordt er tussen de bekendmaking van de finalisten op 24 januari en de finale een periode gecreëerd van ruim 1,5 week waarin de 20 finalisten in hun woonplaats een filmpje kunnen opnemen. Om de onpartijdigheid te waarborgen gebeurt dat niet door L1, maar door 4 onafhankelijke videobedrijven. We proberen gewoon zeg maar, met een soort van uniformiteit, niet creativiteit, maar uniformiteit in manier van aanpak. Proberen we de 20 finalisten in beeld te brengen, waardoor er op dat vlak geen concurrentievervalsend element in kan schuilen. Er kunnen ook koortjes en zelfs wat fans van de artiesten aan de opnames deelnemen. En dat kan allemaal dankzij de speciale coronaregels voor buitenopnames voor film, radio en tv. En die we toen nog niet wisten en die het mogelijk maken om boeteopnames te maken. En omdat we meer tijd hebben, omdat we meer boeteopnames kunnen maken, hebben we dit uiteindelijk bedacht. De kosten voor de opnames van de filmpjes worden gedragen door L1 en de stichting LVK. De 3 voorrondes zijn alleen op radio te beluisteren en het publiek kan na de radio-uitzendingen zijn stem uitbrengen. Hoe de finale er precies uit gaat zien op televisie is nog een verrassing. Het is nog in volle ontwikkeling, zeg maar je krijgt de voorstelling van de 20 finalisten met een optreden in hun woonplaats. Dan hebben we een pauzeprogramma, want de mensen moeten wel de kans krijgen om te kunnen stemmen via sms. En na dat pauzeprogramma komt er een jurering die deels live in de studio zal zijn. En met schakelingen naar de artiesten thuis. En op welke manier dat moet plaatsvinden, dat moeten we nog uitzoeken. Alle partijen tevreden nou? Ik hoop het. Ik heb de artiesten nog niet gesproken, maar ik neem aan dat ze tevreden zijn. L1 en de stichting LVK zijn in ieder geval tevreden.